dat wordt ook niet zo. Ik heb de bus via Hemelsluis gedacht. Oh, dat is leuk. Ja. Oh, Als je wel zit in de bus via Hemelsluis, kan je... Maar kan het wel afsluiten dat ik naar de huis te gaan. Maar anders moet ik zeg maar dat ik met de bus naar de Zorn zou gaan. Maar dan moet ik eerst nog 20 minuten wachten. Daar heb ik geen zin in. 5 uur. 1 over 5. prima. We gaan het telefoons stoppen. Oké. Klaar. Jo. Bedankt voor alles vast. Tot straks. Dag hoor. Hallo.
Hallo. Is het goed?